Zeeuwse LHBTI'ers durven niet uit de kast te komen. Het is vrijdag 11 december. Dit is Zeeland Nu. Slechts 1 op de 10 durft openheid te geven. Nog nooit zoveel besmettingen in Zeeland. En raadt akkoord met forse parkeertarieven. Goedenavond, een veilige schoolomgeving voor ieder kind. Het klinkt vanzelfsprekend. Maar volgens een recent onderzoek van de Zeeuwse GGD onder middelbare scholieren is die omgeving voor LHBTI-jongeren helemaal niet zo veilig in Zeeland en zijn jongeren onderling minder tolerant dan je zou denken. Zo zegt in het onderzoek maar 1 op de 10 Zeeuwse scholieren dat ze ervoor uit zouden durven te komen als ze homo, lesbisch of transgender zouden zijn. Ik weet niet of het hier in Zeeland erger is geworden, maar ik weet wel dat het in Zeeland erg is. Het is eigenlijk een beetje bevestiging van wat we al jaren merken. Dan nog is het natuurlijk in en in triest. En merken wij ook als COC Zeeland dat er regelmatig kinderen gepest worden. Het is vandaag Paarse Vrijdag, een actiedag op middelbare scholen om solidair te zijn met LHBTI'ers. Estelle Praat zit op het Ostrea Lyceum in Goes en voor haar is het heel belangrijk om mee te doen. Toen Estelle ontdekte dat ze lesbisch was, was ze daar niet meteen blij mee. Dat ik dacht van, oh, het is toch anders dan ik had gehoopt of had gedacht, zeg maar. Want ja, natuurlijk, er is nog heel veel homo-haat en zo in de wereld. Het is nog niet geaccepteerd, dus dan is het wel zo van, het is heel spannend. Dat niet iedereen haar accepteert zoals ze is, weet ze inmiddels ook. Regelmatige opmerkingen of dingen die er dan gebeuren als je over straat loopt. Waar je echt zo van staat te kijken, zo van wow. Estelle zit op het Ostrea Lyceum in Goes en is daar lid van de GSA, de Gender Sexuality Alliance. Een groepje leerlingen en docenten die opkomen voor de rechten van LHBTI'ers op school. Leerlingen te laten weten wat hun opmerkingen kunnen doen en hoe onveilig ze het kunnen maken voor andere jongeren om uit de kast te komen door zich zo te gedragen. En meestal wordt het eigenlijk wel goed opgepakt. Als dat echt verder gaat, dan laat ik ze ook bij mij komen. En dan gaan we het er ook over hebben. En dan ga ik ook uitleggen wat hun opmerkingen doen. Dit jaar bij Coming Out Day werden bijvoorbeeld de vlaggetjes eraf getrokken. Of dan als je naartoe kwam van wil je smink van een regenboogvlaggetje. Dat dan een jongen die zei zo van ja, ga weg met je regenboog-make-up, want ik sla je helemaal kapot. En dan dacht ik zo van wow, oké. Maar Estelle laat zich door dit soort opmerkingen niet uit het veld slaan. Ik vind dat er meer openheid moet zijn en dat jongere mensen vooral, dat ze zien dat er mensen zoals hun zijn, dat ze niet alleen zijn. Paarse Vrijdag wordt dit jaar voor het eerst behalve in het voortgezet onderwijs ook op basisscholen en op hogescholen en universiteiten gehouden. In 1 dag tijd zijn er 211 Zeeuwen positief getest op het coronavirus. Niet eerder was het aantal besmettingen op 1 dag zo hoog. Het oude record was van 19 november, toen er 181 besmettingen in Zeeland zijn vastgesteld. Vanaf maandag heeft Zeeland een XL-teststraat. Hij komt in de Zeelandhallen in Goes en daar waren ze vandaag met de laatste voorbereidingen bezig. Het grootste gedeelte staat al, zoals jullie zien, de teststraten staan, de administratiehokjes staan. Dus we moeten nog even de persoonlijke beschermingsmiddelen neerzetten. En dan zijn wij klaar voor maandag. Als na het weekend de XL-teststraat open gaat, dan sluit de testlocatie bij het ADRZ. De locatie in de Zeelandhallen is vele malen groter dan die bij het ziekenhuis. In Goes zaten we op ongeveer 400 testen per dag die we konden doen. En hier gaan we toch wel naar de 1800 testen per dag. Alle testen die straks in de Zeelandhallen worden afgenomen, worden wel in het ziekenhuis van Goes onderzocht. Een coronatest kan alleen op afspraak worden afgenomen. Bij een ernstig ongeluk op de Dumoulinweg in Rilland is vanochtend een 45-jarige man uit Kruiningen om het leven gekomen. Het slachtoffer kwam vermoedelijk met zijn wielrenfiets ten val, waarna een tegemoetkomende automobilist de man niet meer kon ontwijken. Verschillende hulpdiensten rukten uit voor het ongeluk, waaronder een traumahelikopter, maar hulp mocht niet meer baten. Campinghouder Jos Westerbeke uit Siroskerke op Walcheren gaat een groot waterbassin maken voor boeren in de omgeving die daaruit kunnen putten tijdens droge periodes.
Westerbeke vult dat met gebruikt drinkwater van zijn camping, die hij met deze testinstallatie zuivert. Het is nu dusdanig goed gelukt dat we eigenlijk dat water niet meer in de riool zouden hoeven laten lopen, maar dat we dat in een bassin kunnen houden om de boeren zeg maar, van bevloeiingswater te voorzien. Hij kan 5 boeren helpen, bijvoorbeeld zijn buurman Peter Blok. Als ik het afgelopen voorjaar al tot mijn beschikking had, dan had ik er zeker blij mee geweest. Want we hebben afgelopen jaar hebben we er gewoon schade van de droogte. En hier moet dan uiteindelijk het waterbassin voor de boeren komen. Het provinciebestuur neigt steeds meer naar een toekomst voor Zeeland met kernenergie. Jarenlang leek het een beetje not done om voor meer kernenergie te zijn. Maar commissaris van de Koning Han Polman schrijft nu in een brief aan Provinciale Staten dat doorgaan met kernenergie steeds realistischer wordt. Uit onderzoek blijkt namelijk dat wind- en zonne-energie alleen niet genoeg is om de CO2-uitstoot terug te dringen. En daarom is volgens commissaris Polman een belangrijke rol voor kernenergie weggelegd. Hardlopers en wandelaars kunnen ook volgend jaar niet meedoen aan de Marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Omdat er veel onzekerheid is over het coronavirus, heeft het bestuur nu al besloten een streep te zetten door de marathon, die op 17 en 18 april gehouden zou worden. Oude liefde roest niet. Dat spreekwoord is goed van toepassing op Gerard de Nooijer uit Oost-Soeburg. Na een succesvolle loopbaan als speler bij Sparta Rotterdam is de Nooijer afgelopen zomer teruggekeerd bij de club waar hij zich altijd thuis voelt. Gerard de Nooijer is assistent-trainer bij het eerste elftal van Sparta. Die training mochten we niet filmen vanwege een belangrijke wedstrijd. Maar bij de training van het onder 23 elftal waren we wel welkom. Zijn laatste trainingsklus was in China, maar die werd voortijdig afgebroken door corona. Toen ik terugkwam uit China was het februari en we moesten terug. Toen kwam ik hier regelmatig op de kijker naar mijn jongste zoon, die speelt onder de 18. En op dat moment, zeker in april, mei, ging Rankovic, de assistent-trainer hier zo, die ging naar ADO, werd haar hoofdtrainer. Toen hebben ze mij gevraagd om deze rol op te nemen. Daar heb ik met beide handen het aangenomen. Zijn taken bestaan uit het assisteren van hoofdtrainer Henk Vrezer, het maken van analyses, leiden van een deel van de trainingen en wedstrijden bezoeken. Ondanks corona kan hij zijn werk nog doen, maar soms vindt hij het een trieste bedoeling. Het is jammer van het voetbal natuurlijk dat je het voor publiek doet. En nu speel je eigenlijk al heel de competitie zonder publiek. Op enkele wedstrijden na, waar we misschien een paar duizend mensen hadden. Maar de charme is wel ver weg, vind ik. Maar ondanks de sobere tijden waarin we leven, blijft het voetbal een uitlaatklep. En dan is er ook bij de Nooijer altijd tijd voor humor. Kijk, er zijn een aantal mensen die willen dat ik ga komen, maar... Dat is de laatste vraag, dus... Nee, laatste vraag. Ja, dat is goed, bonussen. Ja, dan moet ik bonussen meenemen. Ja, dat is altijd, als we te laat zijn. Maar dat kan ik wel een beetje zien, hè, aan de maat. Na het hoofdtrainerschap bij FC Dordrecht zou je kunnen denken dat hij ooit weer graag zelf een club zou willen leiden. Maar op dit moment is hij prima tevreden met zijn rol als assistent. Ik vind het gewoon fantastisch om terug te zijn. Ik woon hier samen met mijn zoon, een appartementje. Dus ik ben heel vaak hier zo. Natuurlijk kom ik wel in Zeeland, want dat blijft mij thuis. Maar het blijft fantastisch om hier te werken op het hoogste niveau. De parkeertarieven in de gemeente Veren gaan definitief flink omhoog. Een meerderheid in de gemeenteraad hakte gisteravond de knoop door. Er is geld nodig, onder meer omdat er dit jaar door corona minder toeristen kwamen en er dus een flink gat in de toeristenbelasting is geslagen. Op een paar plekken dicht bij de kust komt het uurtarief vanaf 1 januari aanstaande op €5,20 per uur. En daar is niet iedereen blij mee, zoals in Domburg bij de Duinen. Ja, dat is absurd. Veel te veel. Veel te veel. Absurd. Ja. Maar ik ben niet speciaal voor de auto, hoor. Ik vind het goed dat ze het gaan beperken. Maar op zo'n manier ongastvrij te worden voor een plaats als Domburg vind ik wel heel erg veel te veel. De toeristen komen hier naartoe en die moeten betalen. Ja, dat is logisch. Voor niks gaat de zon op. Ja, maar straks moet u zelf hier ook €5,20 per uur gaan betalen. Nou, wij wonen in Begekerkje en daar hoeven we niet te betalen. Wij kunnen op de fiets hier naartoe. Zou u de auto hier parkeren? Voor de hele dag? Nee. Maar misschien eventjes een uurtje, €5,20, dat is nog wel op te brengen? Ja, daar zou ik over... Nee, ik denk niet gauw.
Het gaat vooral om ons personeel. Die moeten dan veel verder weg gaan parkeren van de winkels en de horecabedrijven. Waardoor dat allemaal logistiek allemaal weer een stuk moeilijker gaat worden. De toerist wordt gewoon als melkkoe gebruikt nu. En ik geloof niet dat dat bij de gasvrijheid en bij de kwaliteit van de gemeente Veeren wordt. Ik vind het zelf ook wel heel erg veel het is geld, hoor. te veel. De helft zou beter wezen. Dat motiveert de toeristen om te komen. En anders is het toch iets van, oh ja, ik ga toch maar ergens anders naartoe. En aangeschoven is verantwoordelijk wethouder Pieter Wissen. Meneer Wissen, fijn dat u er bent. Die plek die we net lieten zien, dat is nu €2,80 per uur om te betalen aan parkeergeld. En dat is dan alleen nog maar in de zomer. Dat wordt straks op die plek €5,20 en dan ook nog eens een keer het hele jaar door. Daar maak je geen vrienden mee, denk ik. Nee, dat is inderdaad een toptarief. En ik betaal zelf ook liever geen belasting. Maar dit is ook precies een parkeerterrein waar we eigenlijk liever geen auto's meer zien. En dat geldt hetzelfde voor de binnenstad, het Oranjeplein in Veeren. Daar willen we eigenlijk de automobilist ontmoedigen. Autoluw maken. Autoluw maken, dat is echt de bedoeling. Op alle andere parkeerterreinen gelden veel lagere tarieven. En deze parkeerterreinen gaan ook op termijn verdwijnen als parkeerterrein voor dagtoeristen. Dan zal het alleen nog maar beschikbaar zijn voor vergunninghouders. Maar goed, toch flinke inkomsten, want mensen zullen daar noodgedwongen op een bepaald moment toch gaan staan. U wilt dat geld gaan gebruiken om toeristen mee te laten betalen aan voorzieningen in uw gemeente. Waarom? Ja, klopt. Nou, we zien dat het toerisme de laatste jaren fors toeneemt. Ja, daar zijn enorme kosten mee gemoeid. En denkt u dan gewoon even aan wegen, de parkeerterreinen, de duinovergangen, de douches, het strand opspuiten. Ja, dat kost gewoon handenvol met geld. En ja, dit geld hebben we daarvoor nodig. En zo houden we Veeren mooi en aantrekkelijk voor iedereen. Maar bent u nou, de bottom line is natuurlijk dat mensen toch weg gaan blijven. Al is het maar omdat iedereen zegt, oh Veeren, daar moet je niet wezen, want daar betaal je €5,20 per uur. Nou ja, nogmaals, die €5,20 is echt op de toplocaties. Bij de meeste terreinen is het tarief acceptabel. En daar krijgt u ook gewoon een prachtig product voor terug. Prachtige stranden. En ja, wij zien het toerisme toenemen. En we denken ook dat de toeristen niet weg zullen blijven. Want Veeren is en blijft gewoon een prachtige gemeente om te wonen, maar ook om te recreëren. Dat willen u natuurlijk heel graag zeggen. Maar nog even de inwoners van de gemeente Veeren. Als die zeggen van, oké, ik moet of ik wil daar parkeren. Zij kunnen een jaarkaart aanschaffen van €150 per jaar. Dat is toch ook wel een heel stijf bedrag? Ja, allereerst wil ik opmerken dat die jaarkaart nu op dit moment vooral gekocht wordt door mensen buiten Veeren. Ongeveer 90%. En slechts 10% van de Verenaren die kopen deze kaart. Want de meeste mensen, we hoorden dat net op het filmpje, pakken de fiets. En dat is nou ook net de bedoeling. Ja, want, zeker nu, hè? We willen natuurlijk ook dat het mooi blijft. En we zien op bepaalde plaatsen dat er veel te veel auto's rondrijden. En dat komt de leefbaarheid niet ten goede. Dus ook via die jaarkaart van €150 gaan mensen van buiten de gemeente meebetalen aan de voorzieningen. Precies, dat is de bedoeling. Wethouder Pieter Wissen, dank u wel. Graag gedaan. Het was vandaag een regenachtige dag op de meeste plaatsen in Zeeland met 5 à 6 graden, ook ietsje kouder dan normaal. En die kou die verdwijnt morgen, maar de regen helaas niet. Zondag wordt dan wel een drogere dag, maar begin volgende week, dan wordt het weer nat. En vrijdagavond, terugkiekenavond, altijd bij Omroep Zeeland. Oude beelden uit het Zeeuwse verleden. Dit keer de vliegvelden die we hadden bij Vlissingen en Burghaamstede. Ik denk in die tijd was dat natuurlijk ook heel bijzonder, want je moest maar eens even vanuit Zeeland richting het noorden gaan. Nou, dat kost je een halve dag of een dag of misschien nog wel langer. En nu duurde een vluchtje Waalhaven, Haamstede ongeveer 20 minuten, dus dat was ongekend natuurlijk in die tijd. En na terugkijken een uitgebreide vooruitblik op het weer in Zeeland de komende dagen. Morgenavond dan weer een nieuwe Zeeland nu, dan ook het weekoverzicht. Ik zou zeggen heel graag tot dan.